staat nog veel op onze snackbucketlist. Zo mooi, check. On our way home. Hallo! Het is alweer onze laatste volledige dag. De tijd vliegt voorbij in een New York minute. En vandaag regent het een beetje, dus we hebben 's ochtends wat gewerkt in ons hotel. En een beetje rustig haar gedaan en nu is het droog, dus zijn we lekker op pad. We lopen nu bij ons in de buurt en we gaan ergens lekkere ijskoffie drinken en Amerikaanse chocolate chip cookies fretten. Er staat nog veel op onze snackbucketlist. Lobster rolls, American cookies, donuts. We hebben al goede pizza, burgers en dumplings ook. Deep fried burrata wil Jordi heel graag eten. Moet eigenlijk wel, hè? Shit man, we hebben echt nog veel te doen. Ik wil heel graag even bij Cloché kijken en wat oorbelletjes bij Maria Thijs kopen. Nou ja, oorbelletjes. Investment pieces, want die dingen zijn hartstikke duur, maar wel echt heel mooi. En dit oorbelletje met diamantjes heb ik nu ook al een jaar of 7 elke dag in. En ja, daar ben ik dan toch heel blij mee. Dus ik wil graag bijvoorbeeld 2 mooie ringetjes kopen met diamantjes. Street voor mezelf. Verder heb ik vandaag veel Amerikaanse designers aan. Voor mijn 30ste verjaardag. Gewoon tot mijn 31ste, dat zeg ik, en dan weer doorgaan. Ik heb vandaag een Provenza Schuler top aan. Een broek van Reformation, wat een high street, dus redelijk betaalbaar merk is, maar wat wel heel duurzaam is. Vind ik echt te gek. Zit ook goddelijk. En Birkenstocks. Jordi zegt even dat hij alle routes uit zijn hoofd weet. En dat ik dus de hele tijd verkeerd zeg. Nu zei hij de hele tijd, nee, moet je links. Volg mij maar, ik weet alles, want ik ben 3 jaar pizza bezorger geweest. Moest ook links, maar ik weet niet Oh ja, Jordi heeft ook een leuke look aan. Kijk. Hoi. Leuke sokjes. Hij heeft een mooie hoofd aan vandaag. Hij heeft vandaag zo'n mooie hoofd. Leuk voor een change. Wederom is mijn vlogcamera ermee gestopt, dus even wat iPhone beelden. We zijn aan het schuilen hiervoor, in een heel gezellig koffietentje, waar we iced koffies met kokosmelk drinken, wat echt mijn ultieme favo is. En een heel lekker peanut butter gevalletje. Zelf mijn eigen kokosmelkje erbij doen. Heel lekker. We zijn nu op weg naar de lekkerste donut. Bij een plek die heet The Donut Project, waar ze echt hele rare experimentele dingen hebben. Ik zag er een met maple syrup en bacon bijvoorbeeld. Ik hoop dat het open is, want het is vandaag Labor Day. Wat hier een nationale feestdag is, dus best wel wat dingetjes zijn dicht. We zijn nu al bij 3 koffietentjes geweest waar we heen wilden die niet open waren. Dus daar gaan we, maar check even deze straat. Ik herinner me New York ook als heel hectisch, maar omdat er dus zoveel mensen uit de stad ook zijn, onder andere is het nu heel rustig. Het is echt zo mooi, check. Meteen om de hoek kwamen we iets anders tegen, namelijk Claypot NYC, waar ze kleipotjes in de oven schuiven met rijst en dan met toppings. Uit Hongkong komt dat. Ik ga zo goed op deze honger gaan. Mooi. Jordi gaat helemaal lekker op de keramiek. Kijk, zo ziet het eruit. Het is echt heel mooi. Meenemen. Ja. Wow, wat zit hier allemaal in? Worst, garnaal. We zijn nu in
Greenwich Village en we pakken weer een fietsje en we gaan nu crossen naar het World Trade Center Memorial. Nee, Rockefeller Center om uit te kijken over de stad. Kijk, en we hebben een pas voor 24 uur en dan kan je de hele dag fietsjes pakken. Love it. En nu in Rockefeller Center, waar we helemaal naar de top van het gebouw gaan. Daar is ook die iconische foto gemaakt van al die bouwvakkers die op zo'n stalen ding zitten. Ik heb net mezelf tegen mijn voorhoofd gemapt ook. En dan kun je dus namaken. Kijk, een stuk. We zijn in de Indiase wijk beland bij Handcraft, waar we iets gaan eten wat we op Instagram hebben gezien. Namelijk, Jordi wil dit heel graag. Wat is het, Jor? Het deep fried burrata met truffelolie. Goedemorgen! Het is onze laatste ochtend en ik ben zo sad. Ik wil hier niet meer weg. De meiden is ook zo lekker. Ik ga het wel verteld, maar ik eet elke ochtend een super lekkere bagel met cream cheese en hele lekkere zalm. Een oatmeal cappuccino, een vers sapje, scrambled eggs. Oh, ik wil niet meer weg. We gaan zo nog onze laatste dingen aftikken die we echt willen zien. En dan moeten we weer naar huis. Too little time. Inmiddels heel snel ingepakt en aangekleed. Ik heb een grote witte blouse aan en luipaard bike shorts. En we halen nu een koffie bij East One in het Chinese gebied. Waar ze echt tot op de millimeter precies de hoeveelheid bonen meten. Zodat het in elk tentje hetzelfde is. En alle bestellingen staan ook in Chinese letters op de muur. Heel grappig. Maar het is wel een heel hip tentje. Jordi gaat hier even genieten van koffie. Hij zegt een liefhebber. Ik drink gewoon alles met karamelsaus en kokosmelk. En dat is ook toestanden. Maar hij houdt echt heel erg van die pure koffie en de kunst daarachter. Ik ga ondertussen een ander kunstwerkje opzoeken. Namelijk de clichéwinkel. Ik hoop dat het snel gaat, maar er schijnt eigenlijk altijd een dikke rij. Maar we moeten ze daar gewoon even naartoe. Ik kom wat cadeautjes te kopen. Dus ik hoop dat het snel gaat, want we hebben nog maar een paar uren en willen nog veel doen. Ik sta dus zeker in het ei. Nee, het is hier zelfs een beetje veiliger. Voor als mensen hysterisch worden en waarschijnlijk lipglossen willen jatten. Of zich niet kunnen bedwingen en naar binnen willen rennen. Ik vind het echt hilarisch. Check dit. Hallo. Wauw, hoe geweldig is dit? Oké, dit ziet er waanzinnig uit. Een soort machientje waar de orders naar beneden zakken. Maya, zeg. We zijn nu bij het memorial en het is zo indrukwekkend. Er staan zoveel namen op het monument. Je krijgt er kippenvel van. Wow.
my god. We hadden de hele tijd nog dat we een Luke's Lobster Roll wilden proberen. Maar dachten dat we geen tijd hadden. En nu lopen we er gewoon tegenaan. Niet normaal. Een lobster roll kennen wij in Nederland niet heel lekker. Het is dus een heel lekker zacht broodje en dan gewoon kreeft erin. Met super goede saus. Als een soort hotdog van kreeft. Hou op met me. Nee, dit is wel echt gestoord. Dit is dus de grote. De grote formaat. En we hebben hier $30 voor betaald. Inclusief fooi. Heel benieuwd naar. Oké, daar ga ik. Nom, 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 nom. Lekker? Mm-hmm. Hoe lekker? Mega of super mega? Zo lekker. Wow. Topper. En we zijn weer ergens anders bij een eten. Namelijk bij, hoe heet het nou alweer? One Girl Cookies. Ik film het maar even omdat ik deze tips aan jullie wil geven. Maar eigenlijk denk ik, het zegt too much. We hebben namelijk net ook nog allebei een hotdog bij Shake Shack gegeten. Super lekker. Lekkerder misschien nog wel dan een hamburger. Ik dacht dat we hier hele grote chocolate chip cookies zouden vinden. Want die hebben we nog niet gehad. Maar wat ze wel hebben is een cookie pie en dat zijn koekjes met cream cheese ertussen. En ik heb er een genomen met ijs ertussen. Ze hebben ook een kookboek, dat lijkt me ook geweldig. Ik leid jullie weer even rond. Koekjes! Kijk, dit is een cookie pie. Dan hebben ze allemaal dit soort kleine koekjes. Het ziet er allemaal weer heel mooi uit. Hallo, little snack. Ga ik jongens. Een whoopie pie, red velvet ice cream. Ik vond de normale whoopie pie lekkerder. Yep. Ja. Zoeter. Het is echt lekker. Ja. Ijs is gewoon niet zo boeiend. Yeah, professional food critic hoor. Het ijs is gewoon niet zo boeiend. Tadaa! Woepie! Review! Hallo. Jordi heeft dus een petje op van ons favoriete restaurant in New York. We zagen gisteren Jonah Hill bij de openingsceremonie. En die zag er echt uit als zijn halve garen in allemaal dead clothing. Had een soort zwembroek aan. En wat had hij allemaal, gewoon, het zag allemaal heel cheap uit. Het was waarschijnlijk allemaal van Balenciaga. En nu wil Jordi ook de dead look. Maar dit hebben we gisteren gratis gekregen bij dat Chinese eten. Maar het is echt een leuk petje. Hij is een beetje stonewashed. Dus ja, loving it wel. Wat vind jij hiervan? Heerlijk. Ja? Koud. En het is toch lekker. Mm-hmm. Maar het is iets subtieler. Ja. Niet te zoet, waardoor die koek ook meer. Maar ik vind het wel heel lekker. Oh. Ik wil even een moment nemen om te filmen dat ik bij The Wing ben. Wat een coworking space is voor alleen vrouwen die er altijd zo geweldig uitziet. Dat we zo graag naar binnen willen, maar dat mag dus niet. Het is members only, maar oh, ik ben helemaal obsessed. Kan ik door een raam kijken. Zo cool. Dit hoort er dus helemaal bij.
on our way home. Ik ga de vlog hierbij even afsluiten. Heel erg bedankt voor het kijken en tot in de volgende. Doei! Genaaid bij de bagage. Er staat op de website dat bagage 32 kilo mag zijn. Maar schijnbaar mag het 20 zijn en moet je dan tot 32 betalen. Dus nu gaan we alles. Nekjes al omdoen. Glitters als sjaals. Fuck dit, we gaan de challenge gewoon aan. Er moet iets van 11 kilo af. Dat is het voor nieuwe trends. Even kijken. Kan er niet aan de boven. Oké, zwetend en wel. Hebben we er 9 kilo afgekregen. Hallo. Ook wel wat dingen helaas weg moeten gooien. Zoals tijdschriften. Maar anders moesten we $200 betalen. Wat een naaierij. Op internet staat dat je 32 kilo mee mag nemen. Maar dan is het eigenlijk 20. En dan mag je met extra betaling tot 32 meenemen. Maar dat gaan we dus echt niet doen natuurlijk. Dan is dit nu echt een afsluiter. Ik zie jullie snel weer. Dikke kus. Bye.